Nee, wat ze deze zeggen. Promotie, AC 0232. Ja, 0232 even erin. Blijf op je wel voor het pas. Alles die 130. Nog eerst? Dat is geen taak. Dit moet je zo aannemen even. Slachtoffer achterzijde, die gaat op 30. De slachtoffer bevindt zich aan de bolwerkzijde, ik wil daar een auto plaatsen. Ja, ik heb één auto en die staat voor de bolbeton te plaatsen. Nee, ik weet op dit tweede op de uitstelling is gezet en dat. De vierde bolbeton gaan we meteen dan een helikopter te plaatsen. Waar kunnen wij te water?